Hoi, ik ben Janneke en ik sta midden in het Zuid-Limburgse heuvellandschap. Met aan mijn linkerzijde prachtige wijnranken. Daar hangen nog de laatste druifjes aan die ik mee ga plukken vandaag. Want blijkt dat dit jaar echt een enorm goed wijnjaar was. En dat de Limburgse wijnen heel erg populair aan het worden zijn. Ik ga eens ontdekken hoe dat zit bij domein Holstad en wijngaard Sint Martinus. Domein Holstad, jullie bestaan pas 1,5 jaar. Hoe gaat het? Ja, goed. We hebben 2 pijlers waar we op werken. Dat is de wijn en het domein, het verblijf, bed and breakfast. Ja, we schenken dus een witte mousserende wijn. Die produceren we. Ja. En we hebben op dit moment 4 wijnen. Oké. En net een nieuwe heb ik gehoord. De laatste nieuwe is de Dame. Die hebben we 1 oktober, afgelopen maandag, hebben die gepresenteerd. Hebben we sommeliers in Nederland uitgenodigd om hier langs te komen. En hebben we dus met een sabreur, dus iemand die dus met een zwaard de dop... Echt waar? Zo, wat is de typische smaak van de Dame van Holstad? Hij komt wat romig over. Romig, het is Chardonnay. 30 maanden heeft hij op fles gelegen. Tweede gisting. Dus we hebben hem in 2015 hebben de oogst geplukt, de druif geplukt. En die zijn we een maand geleden hebben we hem gekeken. Ja goed, dit is een perfecte troost. Dit is de Sauvignon Gris. De Gris, dat is eigenlijk een tussenvorm tussen wit en blauw, zeg maar, rood. Dus min of meer rood. Grijsbruine druiven zijn de Gris-druiven. En waarom is dat de enige die nu nog hangt? Ja, dat heeft een hele lange rijpingstijd, dus die wordt pas later rijp. Kijk. Ja, we hebben natuurlijk mergel in de grond. En dat is eigenlijk heel positief voor die wijnstruiken. Want die moeten daardoor extra diep op zoek naar het water. En hoe dieper, hoe meer mineralen. Dus daarom is de Limburgse grond heel goed voor wijn. Maar die kwaliteit van die Limburgse wijnen, Rob, hoe kan het dat die zo is verbeterd? Nou, sowieso heb je het waarschijnlijk ook voor dit jaar meegemaakt. Heel erg warm geweest, dus de klimaatverandering speelt mee. Plus de kennis. Er is een markt ook. Er is ook een markt die onze wijnen wil. Mensen zijn ook veel meer geneigd om te betalen voor een streekproduct. Het is hot. Oh ja, streekproducten zijn streekproduct. Dus de CO2 footprint. Mensen willen zo min mogelijk kilometers en CO2 uitstoten voor een product. En dat betalen ze ook. Daar willen ze voor betalen. Dan kom je hier terecht en dan staan we bij dit uitzicht, Rob. Dat is toch niet normaal? Ja, dit bent nooit. En je hebt even een stoeltje daar voor jezelf gezet? Dit is mijn... Ik zit er zelden. Maar op een hele rustige ochtend en er is cappuccino voorradig, dan ga ik even hier plaatsen. En dan mijmer ik over de werkzaamheden die ik vandaag ga doen. Oh, daar vliegt onze buizerd. Ik zie hem. Ja, dat is onze buizerd. Prachtig. Ja, die huist hier in de perenboom. Wijngaard Sint Martinus die produceert voornamelijk wijn. Dus wij verbouwen hier onze eigen druiven. En daar maken we in onze eigen kelders de wijn van. Maar jullie maken ook wijn van andere... Voor andere wijngaarden, ja. Er zijn natuurlijk heel veel wijnbedrijven in Nederland die zelf die kennis niet hebben of de investering niet willen of kunnen doen. Of gewoon zeker willen weten dat de kwaliteit goed is. Wijn maken is echt een vak, het is echt lastig. Ja. En als je dat niet beheerst, dan kun je ervoor kiezen om de wijn bij ons te laten maken. Dus dan lever je de druiven aan, produceren wij de wijn. Stan, wat zijn ze aan het doen hier? We zijn aan het plukken. Vandaag is een van onze plukkersdagen. Dus dan geven wij onze klanten, mensen die iets meer willen weten van wijn, die gaan we meenemen de wijngaard in. Kunnen ze mee plukken. Lekker lunchen. Straks gaan we vertellen wat er met die druiven gebeurt die ze geplukt hebben. Dus we gaan de kelder in. En zo kunnen we een beetje die mensen een idee geven van hoe nou eigenlijk wijn gemaakt wordt. U bent een plukje hier vandaag. Ja. Doen jullie dat vaak? Nee, dat is de eerste keer. Ik drink vaker wijn. Ik ben vorig jaar hier geweest op een proeverij. Mooie ambiance. Ik ben trots dat ik in Limburg woon. Als ik hier naar buiten kijk, prachtig weer. Heerlijke druiven. Prima. Hoe noemen ze iets?
Een druivenkenner. Druivenkenner. Breder dan alleen maar zijn eigen bedrijf. Ja. Begrijp ik. Dus nee, daar kunnen we trots op zijn. En wat heeft u al geplukt allemaal? Even kijken. Volgens mij is dit Cabernet Cahors. Kantoor. Ja. Cabernet Cantor. Janneke, hoe bevalt dat bij Sint Martinus te plukken? Oh, nu gaan we de rollen omdraaien. Natuurlijk. Ja. Nou, dat is hartstikke leuk tot nu toe. Ik zie dat je al een goede box gevuld hebt, zie ik daar. Ja, ik ben al de hele dag bezig. Ik zie het, wat goed man. Ik ben eventjes de druifjes eruit aan het halen die niet goed Oké, zijn. dus ik stoor je zeg maar een heel belangrijk werk. Ja, anders word jij boos op me. Dus Ja, dat als is je wel wil waar. dat ik goede druiven pluk, dan Nou, dan laat ik je verder met rust dan. Hè. ja, bedankt. Tot ziens. Tot ziens. Wil je nou meer weten over de Limburgse wijngaarden en al die activiteiten daaromheen? Kijk dan even hier in de blog. Cheers!